me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Early B. Oh ja, op mijn YouTube channel maak zo'n te like en subscribe. En hij post notifications zit dan weer terug. Yes, sin Early B. Jana Brain man. Als die song van Junior King, wat ik zo altijd zien. Ik de bloed dat zie ze. Page gezien, had die song geluisterd. Maar we horen gewoon praat die man. Oh, we horen praat oh. Gewoon praat oh, Jana Brain man. RIP Junior King, we horen praat RIP. Jana Brain man. Nog een mixtape. Van die Dalaf. Kijk je zo, mensen vragen me like, wanneer maak ik een song voor Junior? En ik zeg like, ja bro. Ik heb voor Junior gezegd wat ik wou zeggen toen hij hier was, you know. Dan denk ik, terwijl jij hier is, wil ik voor jou zeggen, partijwoorden is bedoeld om gehoord te worden. Voor ons zullen hier mis. You get me? Yo. Oké, ik zie, hij zei die mensen vragen van wanneer maak je song voor Junior King. Toen zei hij van hulle, hoe kom ik een song maak als ik alles gezegd wat ik wil voor hem, terwijl hij levendig was. Van bij mensen is fake, hulle is nog niet net lief voor jou wanneer hij dood is. Het is altijd zo. Maar die man is, joh. Ik kan nog zien nou, waar gaat die song gaan. Hij wil voor oors nou zeggen. Hij gaat niet eens, hij wil voor Junior King zeggen. Hij wil voor oors zeggen. Maar wacht eens, vooraf. Hij wil voor oors zeggen. Van die Dalaf. Kijk je zo, mensen vragen me like, wanneer maak ik een song voor Junior? En ik zeg like, ja bro. Ik heb voor Junior gezegd wat ik wou zeggen toen hij hier was, you know. Dan denk ik, terwijl jij hier is, wil ik voor jou zeggen, partijwoorden is bedoeld om gehoord te worden. Voor ons zullen hier mis. You get me? Yo, ik zend mijn element. Kom ik wijs je goed, just how to get it man. Als van die Dalaf nog een mixtape, go and tell your friends. How many owens uit de Junior bro, many men. Owens rerig, recognition doesn't cost a cent. But let me cost my cent, that booty past and went. Zij harde werk, krijg alle liefde, nou die haat is weg. Ik wens hij kon het zien toen hij zijn asem met. Maar is te laat, nou niet zo ik. Die mensen het geheid, ja. Mensen het geheid. Nou zullen lief voor jou skamsdag. Terwijl hij dood is. Ik zie een ander bro op TikTok. Hij heeft zoveel Junior King gedus. Hier is nigga, hij wil zomaar een tribute song doen. Een tribute song. Zijn naam is 777. Hij wil zomaar een tribute song maken. Wat? Maar dit rijdt op dit moment man gedus. Bij mensen. Hij maakt zomaar een profile pic Junior King. Wat? Maar dit... Zet die man gedus. Nou maak zo'n profile pic zomaar voor Junior King nou. RIP Junior King en oudroom. Die liggen dit. Zet voor hem geheid. Wat zo kom maar gewoon zien. Die mensen is echt daar fake. Is recht alibi, is recht. Praat uw dingen alibi. Praat uw dingen alibi. De mensen. We moesten net. Mensen zijn regie man. Die mensen zijn regie. Lijkt zo alle brain weggie regie. But let me cost my cent, that booty past and went. Zij harde werk, krijg alle liefde, nou die haat is weg. Ik wens hij kon het zien toen hij zijn asem met. Maar is te laat nou niet zo, ik zit in een ongemakkelijke spatie. I'm in een rage, als maakt dus smaakt de hele natie. Ik zweer die twee gevrieten, moet die met de man kom praten. Alle val hij haat, die komt in iets met de askjes. Voet sek man, nou wordt daar bria lost another praatje. That fake love must be dead. Zijn werken was gewerkt en all he wanted was the credit. En nou wat die man weg is, zo mensen skielik herkennen het. Dat die man het gehead, dat skielik zing hulle a legend. Ja, na call us by the spite, we all have flaws, we all do wrong. And this is not his eulogy, I'm writing you the song. Ik zeg trek jou sokjes op my bro, ons flop als mensen jong. Hij zei deze eulogy niet. Ik schreef voor jou die song om te horen. Uiteindelijk begin hij gezegd. Ik rap voor jou die.
Hy het klaar gesê vir Junior King wat hy wil sê. Hy vertel nou vir ons wat nou luister man. Sien nie man. Abria lost another brachi. That fake love must be dead. Sy werke was gewerk and all he wanted was the credit. En nou wat die man weg is, wil mense skielik herken het. Dat die man dit gehet het, skielik sing hulle a legend. Ja, call us by the spade, we all have flaws, we all do wrong. And this is not his eulogy, I'm writing you the song. Ek sê trek jou sokkies op my bro, ons flop as mense jong. Hoeveel wenners gaan ons uit until they flip and dead or gone. Bro is wrong, wat die benefit as jy jy man dan onder kry. Jou dinge balance, jou somme wil ek somme kyk. Soos ek het sien, doen jy het somme net vir somme. Sy die opsomming is simpel, al die tyd vry jy, hoekom hy? Jylle brein man, wanneer kyk ons aan my lijn man. Los hy achteraf geit, jake ook en be a myn man. Jou tyd is mos jou tyd man, so gin 'n man until jou tyd kom. Kyk jy na brein man, wanneer kyk ons aan my lijn man. Los hy achteraf geit, jake ook en be a myn man. Hy sê jy 'n brein man. Die man praat jou goed alibi. Hy sê los die agter afgiet goed af. Los hy die agtergiet goed af. Of van hyt. Jake ook kan be 'n myn man. En ja, homos van hyt. Maar sy kan ook doen. Sy doen niksie. Van net hyt. Van sy kan het. Kyk die rede hoekom hulle hyt is. Omdat hulle sien. Kyk wat doen hy. Van hulle weet. Hulle kan dit gedoen het die. Gedoen het die. Moet my uitlag in my Engels. My Afrikaans is still loading. Hulle het omdat hulle sien, oh kyk wat doen hy. Nou uit hulle van hulle kan dit nie doen nie. Hulle het hulle tyd gemors. Hulle sê, yo ek gaan hy wees. Sy doen dan niks nie. Hoe gaan hy wees as hy niks doen nie? Praat jy goed alibi, praat jy goed. Want hulle ons van baie. Kan net skielik gebeur. Ja. Alibi het gepraat op die. Het gepraat vir julle om te luister. Wat julle eie dinge assume. Die opsomming is simpel, al die tyd vry jy, hoekom hy? Jylle brein man, wanneer kyk ons aan my lijn man. Los hy achteraf geit, jake ook en be a myn man. Jou tyd is mos jou tyd man, so gin 'n man until jou tyd kom. Kyk jy na brein man, wanneer kyk ons aan my lijn man. Los hy achteraf geit, jake ook en be a myn man. Jou tyd is mos jou tyd man, so gin 'n man until jou tyd kom. Kyk man. Just be better. I really hope we get better, man. Maar anyways, it's 2026. Zeker. De plan is te make us thing lekker. R.I.P. Junior King. Dankbaar voor je leven, bro. That's forever, bro. Cheers. Hulle weet klaar. Alibi praat nou as 2026 en is nog steeds ek. En ek sê nou hy is op van hier af. Ek dink ek kan my stop. Ek het laas jaar begin, ek sit nog by 500 en iets. Is net op van hier. Ek is net op van hier. Lyk my ons maar nou klein. Maar kyk net. Kyk net. Ja, maak so gewoon te like, subscribe. En hij post notificaties met nog video's. Kijk maar, subscribe je zo. Ik zie jullie weer. Help me! Help me!